speciaal. Ik zie ook de cameramensen ook. En wie is James? In die blauwe ogen raakte ik totaal van streek. Zet me toen ik ga moeten leggen, toen ik meegaan. Ja, hey, zwart pakket, wat een mooie pakket. En dan moet ik hier te de oude buiten van die tijd. Hey, zwart pakket, wat een mooie pakket. Steek neer in die schwing als zwaaien. Schwing ja. Jongens van de camera nu, schwingen jaak. Hetzelfde is de vrouw, wie is ze wel? Ze man heb ik mis, kijken ze naar het buffet. Ik heb het gehoord, ja, goed met hem. Weet ik dat ze wint. Rot zich op in je kant, daar is het best. Bloos ik tegen in het leven, en ik wil niet alles scherven, waarvoor ik aan. Hij zorgt van je, hoe ze moet ik pakken. Ik weet zien hoe mooi ik ben, toen ik niet was zo van die tijd. Hij zorgt van je, hoe ze moet ik pakken. Steek neer in die beschreven, ik zwaai je, schweer die jack. Fantastisch, Schweerjaak. Kunnen we met z'n allen? Schweerjaak. Jongens, dankjewel! Dankjewel, super. Zet het filmpje even op spitsenband@gmail.com. Ja, keep op Facebook.